ik niet bezig ben met haar. Denk dat ik geen gevoelens heb voor haar. Terwijl ik nu alleen maar denk aan haar. Want zij is heel mijn wereld, zeg me wat je. Dit is mijn speciale liefde, die zit altijd voorin. Speciaal bladje. Stil van, zeg me wat je wil. Staren word ik stil van. Dus jij zullen je ook even mooi? Ja, ik ben altijd mooi. Net alle weken, ja? Eén keer in de 14 dagen. Dus. En dan is Jan Oost. En dan ben we blij dat ik heb shirt, want dat is de speciaal liefde. Kom maar in. Nou. Hij helpt haar graag even. Ja. En ze laat haar ook graag helpen. Ze had best dat ik dat denk je vergeten, maar dan doe ik even gewoon onder het kantje. Maar, Dit komt er net op, hè? Dan ben je al berekken je. Nee, Je ook in de zakenweek, maar dit is ploeg op paard. ja, dat is een belevenis, hè, hier. Dit is de mooiste dag van de week. Ja, hè? Ja. En zoals ik zei, zo is ruime fantasie, zo oorlog heen. Na een week was er naar een kerstmarkt in Düsseldorf. Nou, dat ben ik er al geen. 2 maanden geleden hebben we naar een lingerieparty weg van gevorderden. Nou, je beleeft het met deze vrouw. hij kan wel zwetsen, hè? Ze denkt bij zichzelf, deze ben al hier achterlijk, maar ze denkt met ze net op regen, hè? Nou gaan we de hart optochten. Oké. Ik neem je mee op reis, neem je mee naar Rome of Parijs. Ik lijk misschien wel cool, doordat je weet wat ik nu voel. Jij klinkt als muziek, dus laat je zien wat ik bedoel. Ik neem je mee, ik neem je mee, ik neem je mee, ik neem je mee. Dat ook even. Je hebt er maar een heel systeem voor dus. Ja, dit is routinewerk, hè. Ik sta weer op een grond. Ze moet al een beetje veilig landen, hè? Nou, vrienden. Serieus hoor. Dit is een maalbroek, hè? Ik net, ja? Nee. Dat is wel een beetje een aparte vent. Hè? Ja! Hij dat lang besjoen, denk ik. Ja. En zij wil graag even bij me om mijn hals heen. Oh. Nou, dat is een mooi stek, hè? Nou, we gaan ietsje dan even uit hè? Dat is de koningin. Ja. Nou, weer, ik zal even het bankje er wel zetten. Nou, wij gaan maar omgaan. Ja. En net alleen maar snoephel, hè? Nee. Oké. Dat doen we niet meer, hè? Ik denk aan haar en zij denkt aan mij. Jij bent te druk, dat is wat ze me zei. Ze wil met me shoppen en samen uit eten. Wil naar de bios en wil met me daten. Maar ik wil muziek en geld op de bank. Al mijn fans die wachten al lang. Ik wil een toekomst opbouwen met haar. 2 kids, een huis met een tuin aan het water. Hond of kaart, wat jij wil. Wij kunnen het wel een beetje vinden. Ja. Ja, joh, ja. Want ik hou van jou met heel mijn hart. Ik neem je mee. Neem je mee op reis, neem je mee naar Rome of Parijs. Ik lijk misschien wel cool, doordat je weet wat ik nu voel. Jij klinkt als muziek, dus laat je zien wat ik bedoel. Ik neem je mee, ik neem je mee, Dus zo maak je hier maar een feestje van? Ja, dat hebben we geregeld, hè. Jongen, ik ben al je verrassingen met de vrouw. Als hij hier is, dan zetten we hem op de borrel. Op een borrel? Ja, zeker. Dat is leuk hoor. Dan gaan we het best. Ja, of van de boodschappen thuis komen. Ja. Nou, dan gaan we het best, ja? Ja. Je was zo wat gewend, nou, nee. Dus je mag het nog wel even vol zijn. Ik viel me direct aan Anton Heijboer, die ik zomaar vooral. Maar die moest voor alles zomaar betalen, dat hoef ik dat. Nee. Goeie. Goedendag. Wat ben je on man? Ik zal even de rest van een kastanjeboom opdoen. Aha. Dus, ja, maar ik gebeuren. En je bent die man wat aan het helpen? Of, Ja, dat is een opdracht van die man die heeft me gebeld of ik hem die bij me beneden heen gekomen. Oké. Ja, maar het spannendste hij mist. Ja, hij is lopen. Ja, hij gaat naar de kar in. Juist. Ja. En jij bent dan de spieren van de operatie? Ja, maar deze man helpt me ook mee. Ja. Maar ja, het zwaarste spul dat zou ik zelf even doen. Zware spullen voor de jeugd, hè? Oh, oké. En maar waarom moest hij om de been? Hier weer ziek. Ziek? Ja, kastanjebeen.
stukje zit erin. Want wie een mooie BM, het mooit me dat het er al is. Als de shirt van binnen zit in een van die plakken zit ik, ja, dat ligt als op Sony zit van binnen. Dan heb je echt wel zeker dat wie met Peri weer over samen waait. Maar ja, dan heb je meer problemen denk ik. Ja. En jij bent dan professioneel houthakker? Nee, ik doe het voor mijn hobby. Voor de hobby? Voor mijn eigen kachel. Dus ja, ik maak graadbaan en ja, die man zegt mijn telefoonnummer, dat is buurman dan. Hè? En die heb je bellen. Dus, ja. Zo helpen we elkaar, hè? Hij een BM eruit en ik had hout voor de kachel. Ja. Zo doen we dat samen. Wat ik iemand werk.